Dus, Henk, wat is het probleem? We hebben een fiets nodig, zo simpel is het. Your children's future. En we hebben een fiets gevonden. De fiets die wij gaan nemen is op slot. Dus, wij zijn in een leuke fietsgarage. We zeggen niet van welke stad, er staan hier heel veel fietsen. Henk mocht een fiets kiezen van mij voor zijn verjaardag. En het is deze hele mooie fiets geworden. Wow, prachtig. Kijk, het is dus gewoon een probleem. We vinden het slot niet zo mooi, dus we moeten het slot breken. Dames en heren, let's fucking go. Dit gaat waarschijnlijk niet zo makkelijk zijn. We need a bike, omdat we geen geld hebben in skere tijden. Dus ik had ook ooit een fiets. En die fiets is hier gestolen, dus vandaag nemen wij payback. Er zitten daar mensen leuk een broodje te eten. Zoals jullie kunnen zien, we zijn er bijna door. Henk is doing a great job. Eigenlijk is dit gewoon ook eens een test om te kijken hoe makkelijk je eigenlijk een fiets kan stelen en meenemen. En er een dagje mee kan fietsen. Dus let's go. Er hangen hier ook overal fucking camera's. Hallo camera. Kijk, dus we zijn er bijna. Het is een hele klus. We zijn hier zeker al 1 minuut en ja, we hebben bijna onze fiets. Het is nog een pittig slot. As you can see, dit is redelijk pittig. Dus hier... Oh fuck, sorry. Yo, you're gonna hit it, man. Crack, crack, slot. You got a new bike. You got it. Fietsen zijn fietsen. Fietsen zijn geen personen. En fietsen behoren tot de hele wereld toe. Henk, proficiat met je nieuwe fiets. Deze fiets heeft niet eens een zadel. Het is geen zadel, het is een pedaal, sorry. Let's go! Dus Henk, hoe is je nieuwe fiets? Fiets goed. Bandenspanning is toppie. En het stuur voelt lekker aan in de polsjes. Geweldig. Goeiedag, ik zou graag likes en subs. Ik zie het voor je ook, misschien een paar likes en een paar subs. Ja, sorry, dat vind ik dan. En zitten die likes en die subs daar ook bij? Wat? De likes en de subs. Zitten die ook in de zak? Shit. Dank u wel. Deze hamburger heb ik 10 minuten gewacht. Henk heeft de nieuwe fiets. Ja, dat was het. Yes. Henk, hoe bevalt de gestolen fiets? Dat is het wel lekker, ja. We zitten hier nu in een fucking random park. Wat we nu gaan doen is simpel. We gaan naar een verlaten instelling. Henk, heb je nog een mededeling? Mijn moeder is baggerbrak. Fucking vage shit. Zag je eigenlijk ooit iets normaal? Dames en heren, smash zeker een like. Ik ben Acid. En ik zal zeggen... Like en subscribe. A few moments later. Henk, hoe zit dit daar? Ik zit hier tussen de brandnetels. Hou altijd in het hoofd. Het is goed voor de bloepsamloop. Waar de fuck zijn we? We zijn op weg naar Timbo. Toe, jongen. Waar de fuck zijn we? Dames en heren, dit was niet de bedoeling. We zijn misschien wel een oude man een avonturierspet gaan kopen en we hebben een legerpet bij. Maar door de brandnetels lopen was niet de bedoeling. Ik denk niet dat dit de bedoeling was. Wat is je opvatting hiervan? Ja, soms geraak je op bepaalde plaatsen het leven. En de weg er naartoe is hard. Maar de plaats waar je wil. Shut the fuck up! Wat we dus gezien in de trein dat er hier ergens de verlaten ding was. We wisten alleen niet door hoe moesten komen. Nu zijn we net door de jungle gegaan. Ik zie jullie als we nog iets vinden. Dus na fucking lang fietsen hebben we het eindelijk gevonden. Het is redelijk groot. Het is echt een redelijk groot complex. Het is pittig verlaten. Henk, neem het wapen uit mijn rugzak. Als je naar een verlaten locatie gaat, zorg altijd dat je voorbereid gaat. Let's go. Er zijn redelijk veel verlaten locaties hier, maar deze had ik nog nooit gezien. Ja, hier ligt er duidelijk Cara Pils. Cara Pils. Shoutout naar Cara Pils. Hier is er een pekvis. Zonder vis. Net zei ik dat het een verlaten hekkenhuis was of zo, maar het is een verlaten drukkerij. Het is opgezocht, het is hier helemaal uitgebrand. En alles staat hier nog, zoals je kan zien daar. Er liggen hier nog allemaal fucking papieren. Er staan hier nog drukmachines. Wel nice, I like this. Het huis is ook erg stabiel, zoals je hier kan zien. Zeker geen instortingsgevaar. Heb je geen fietszak nodig voor je nieuwe fiets? Nee. Zo erin zitten. Stel je voor, zo'n hele tarantula. Kijk, helemaal leeg. Heb je geen nieuwe fietszak nodig? Nee. Check deze trap. Helemaal verkoold. Waarschijnlijk is hier nog nooit iemand opgeweest omdat dat het domste idee ooit is. Echt, idiot. Wow. What the hell? Heb je daar nu echt op geslaan? Henk, what are you fucking doing, man?
It's raining, man! Dude, straks stort het hier helemaal in. Oké, hier kunnen we dus ook niet meer naar boven, want... Ja, we hebben het toch gedaan, maar we zijn echt fucking domme Mongols. Mensen, ik weet het, dit is echt een dom idee. Henk heeft net een heel stuk kool uit deze trap geslaan. Het is ook echt pure kool, maar ik ga toch checken. Like eens doorgaan. Check, dames en heren, what the hell. Die trap beugt helemaal door. Echt? Ja, die beugt helemaal door. Oh my god, oké. De kans dat dit instort is zo groot. Holy shit, random ladder. Hier is er nog niet eens graffiti. Niemand is hier geweest om iets te spuiten. Yo, Henk, what are you reading? Check al dit papier. Holy shit. Al dit papier heeft de brand wel overleefd. Zie je, alles is ook in het Frans. Like, I don't give a fuck. Dat is gewoon een hele vette plek. En wat jullie nu zien is allemaal isolatie die naar beneden is gehangen door de brand. Het was een hele vette plek. Zo, alles was fucking vet. En eigenlijk is het maar één keer verkeerd gegaan. En dat was toen ik het idee kreeg om honkbal te gaan spelen. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Domme. Het ligt hier voor mijn glas. Ik heb geluk dat ik niet echt in het glas ben gevallen. Het moet gewoon een paar kleine sneetjes zijn. Kutzooi. Oké. Domme ideeën met acid. Wow, yo. Echt, ik meen het. Sowieso zitten er hier fucking veel gemuteerde ratten of zo. Check die shit. Wow, yo. Het staat hier ook helemaal onder water. Dat is ook een nieuwe, hè. Kom dan de jus, man. Hé. Hey. Haha. Is dat brandblusser? De brandblusser zou ook wel niet goed gebruikt geweest zijn. Is hier helemaal afgebrand. Hier slaat kapot met de honkbalknuppel. Ja, die is kapot. Hey, knul! Je moeder is een hoer! Zoals jullie kunnen zien, de honkbalknuppel is helemaal aan het barsten. De top is ook helemaal aan het induiken. Het was misschien toch niet zo'n professionele honkbalknuppel. Maar de ventilatie... Die werkt nog. Ja, die draait nog goed, zoals jullie kunnen zien. Hier zijn de toiletten. Je hebt wel niet echt meer privacy, want ze hebben de deur nogal ingeslaan. Ja, ik weet niet wat dit is. Visbakje, denk ik. Charlie, let's go. Goeie chilling. Epic. Je was een goede vriend. We hebben samen veel meegemaakt. Die lag altijd op mijn kamer. Tel, er kwam iemand om in te breken. En zo denk ik dat ook aan het meeste van deze afgebrande drukkerij hebben gezien. Het was eigenlijk niet de bedoeling dat dit ook in deze video kwam, maar we did it. We hebben de honkbalknuppel kapot geslaan. Dat was ook niet de bedoeling. Ik ben gevallen in het fucking glas. Ik hoop daar dat ik geen een of andere bloedziekte heb. Maar oké, dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze video. En we hebben nog één uitlegje voor jullie. Als jullie denken, hey shit, fucking illegaal. Je hebt een fucking fiets gestolen. Dan kan je echt niet maken. Jij vieze, onbeschofte dief. Henk had jullie even zo kort mogelijk een kort verhaaltje vertellen. Dus ja, ik had een fiets in Brugge. Nathan had de fiets nodig. Ik heb de fiets uitgeleend. Nathan is de sleutel kwijtgeraakt. En toen stond mijn fiets daar op slot en moesten we het slot wel openbreken. Dus eigenlijk zijn we vieze fake prankers. En hebben we niet echt de fiets gestolen, maar hebben we eigenlijk gewoon onze eigen fiets gestolen. Dus dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je het nu leuk? Smaak je zeker een duimpje omhoog. Ik ben Acid. En ik zou zeggen, dit is een tekening van George Bush. Let's go!